Om 11:10 van de morgen gaat het echt los. Een Lietse 40 straaljagers uit Duitsland, Spanje, Finland, Polen, Amerika en Nederland gaan achter elkaar de loft in. Ljout is wel wat wend, maar deze oefening is echt grut. Die is voor Europa is hij uniek in zijn omvang. Je ziet in Amerika zie je wel Red Flag. Hè? Dat is een iets grotere oefening nog waar ook echte bewapening wordt gebruikt. Dat doen we hier niet. Maar voor Europa is deze oefening echt uniek. De oefening bestaat uit een cyberongeval op een cyberland dat stiepen vregen door de NAVO. Alles is er ondien om een echte oorlogssituatie zo dicht mogelijk te benaderen. Dat wordt hier gesimuleerd doordat zowel de goede kant als de verkeerde kant zeg maar, wordt gespeeld vanuit deze oefening. Dus zij doen allebei hun voorbereidingen los van elkaar. Zitten ook apart in containers dat te ondersteunen. Dus in die hoedanigheid wordt het wel realistisch ondersteund. Vanwege de internationale spanning zijn de rol van Nederlandse piloten niet midden-eersten, maar we net op camera bij de piloten praten. Maar dit soort trainings binnen tiergewichtig verharrend werk. Voor de vliegers is hij cruciaal. Een tijdje geleden hebben we natuurlijk gehoord dat er een Nederlandse vlieger de leiding had over een formatie in Irak in de strijd tegen IS. En dat kun je alleen maar doen als je die vlieger traint in het omgaan met grote formaties en het leiding geven aan grote formaties. Zoals altijd binnen de klachten door het leven dat de vliegtuigen meidje. Gewoon wij krijgt de basis aan 250 klachten in het jaar. Daar komen deze dagen zo'n 40 extra bij. Maar de oefening smiet ook prestige en economisch gewin op. Op de basis hebben we altijd zo'n 1000 extra gasten die hier rondlopen. Die verblijven natuurlijk in de hotels rond de vliegbasis en die gebruiken hun diners in de restaurants. Dus dat is wel impact. Maar wat we niet moeten onderschatten is ook dat er zeker nog zo ongeveer 1000 extra luchtvaartenthousiastelingen hier van heinde en verre naartoe komen om vliegtuigen te spotten. En dat zijn mensen die nemen gewoon een week vrij om hier te komen kijken. En we hopen stiekem natuurlijk dat ze ook nog eens een keertje terugkomen met hun gezin om hier een zomervakantie door te brengen.